is just a chill video, guys. I don't have even anything else to answer. This is just a chill video. TV is on, nothing's playing. I just picked up the phone and boom, start recording. It's just a chill video, guys. This weekend we're gonna be back, back to posting on the main channel on YouTube. Make sure you watch it. Make sure you watch that and subscribe. We're gonna be consistent from now on and turn on notification bell, please. So yes, this is just a chill vlog, bruh. And you can see I didn't plan anything. I didn't plan anything, bro. Look at here. Here is nothing even is set up, bro. The laptop isn't even plugged in, bruh. Look at this. That's just phone stand, bruh. Just the phone stand and the phone, and that's it. Just a chill video. But what now? What are we gonna do now? That's the thing, though. So I'm gonna get you guys when I think of something to do. After that coffee, I'm gonna run some pranks on my friends, though. I'm gonna run some pranks on my friends. So stay tuned. Like the video if you're still watching. Like the video and comment down burger. That's the thing. Comment down burger if you're still watching. We're gonna do some pranks after this cup of coffee. Let's get it. Okay, guys, sorry. So here the phone didn't record the sound, the voice that I created. Didn't record it, but I just told him that I'm I'm in trouble and stuff like that and that. But I just never get to that point, you know. I'm just letting him get the idea that I'm in trouble. So yeah, that's it. Hoe is het nou, tje? Het klinkt je zo ernstig, tje. Maar wat gaan het nou, bro? Zeg me. Ik is hier onder, maar ik ga het zeker zo later opkomen. Ai, net tje. Okay, so then I told him that I was in trouble and I ran by his house and I was calling, shouting his name. I was calling for him, but he didn't help me and he wasn't there. He should have been there, and I was looking for him. Yeah, so that's what I just said in this voice note. But I never tell him what's actually going on. I want him to be curious, you know. That's the big part, you know. And I was sounding stressed out, bro. Man, jy kan nie so aangaan. Sê my wat gebeur het. Jy moet my vroeger gesê het of iets of jy 'n plan het of wat aangaan. Sê my wat gebeur het. Jy maak my nog net nuuskierig. Kerels. Dis weer 'n siek besig. Okay, guys. So then I just told him that my parents had gone looking for me, but I'm already at home. I'm sitting here bleeding. My face is bleeding. I was going crazy, bro. I sounded like frustrated and anxious, you know, like someone who just had come out of a fort. He was believing me, and damn. So here's the messages. Okay, so prank 2 is just started. That's the guy I video called, bro. He was in my previous videos. You gonna recognize him if you are an OG watcher. Oi, hoe call je mij? Je hebt net nog gecall. Ah, ik was bezig, man. Nee, los het is uit. Nou, hoe moet je gecall? Nee, maar ik nee. Ah, Los, bro, kijk TV man. Kijk TV man, los het is ik uit. weet nou hoe Ik weet dat die is meer prank is uit. Nee, jij belt me en ik is bezig. Ik vraag je, hoe moet je gecall?
Je bent net nog gecall, bra. Ik weet het. En Ik weet het ook al. en wie is je profiel mee, bro? Is het Mr. Bean of wat? Ja. Wie is hij? Wie is hij op je profiel? Kom eens, denk. Wie is weer daar bij jou? Niemand is alleen. Kijk, golf. Golf, zei je? Oh, hij is er erg golf. Kan je zeggen? Wie is op je profiel mee, bro? Dat is echt. Nee, maar hij zie jij niet. Hoezo? Nou, wat is daar achter in die zak? Is het vlees? Waar is dat pink dan? Ah, dat is slecht. Oh, maar arm is lekker. Arm is ook is die linkerarm dikker is rechter mee, bro. Bitch, I see what you did there. I know. Tuurlijk nog te beantwoorden, je weet het klaar. Nee, zeg me, man. Als je man. Waarom niet? Wat? Waarom is die linker dikker is die rechter? Zou je net die linker? Zou je net die Als linker? je man. Zou je net die linker wat? Ja. Oh, ik het gemeen is, dan is het sessies. Jam sessies. Maar jij zegt hoe slecht is. Nee, jam sessies. Oh. Oh, wat? Ja, ik kan dus niet de sessies wat jij doet. Nee, ik het natuurlijke jam sessies wat ik doen. Dat is ook om ik doe. Ja, ik zie. Ja. Oh, Ja. Blakse, maar je lijkt mooi op die profiel, jong. Maar ik wil weten wat, wie zijn vlees is hij. En daar zit hier veel persie. Die man. Die man. Yo, ik ga gewoon eens voor jou. Yes, zie. Maar dat is zo lezen. What of the night? Geef me what of the night, nee. Lang klas, bra. Nee, maar ik heb nog niet één en die man. Bra, ik bel jou 11:15 in de nacht. Als je elke avond je zo calls krijgt. Nou wil je niet. Dan gewoon iets vinnig, zie je. Oké. Dat is zo. Oké. Wees positief, zodat mensen kan van jou weg. Wees positief, want wat? Zodat mensen kan van jou wegblijven. Zodat de mensen... Dat maakt geen zin niet, zeg. Wees positief, zodat de mensen van jou kan wegblijven. Slecht mensen moesten zoals jij bijvoorbeeld. Oh, maar ik positief is dat je leven van mij kan afblijven, zo. Slechte mensen. Nou, slecht is dat. Nee, ik ken jou. Van mij afblijven. Nee, maar luister, dat niet, het is een lekker. Is ook iets dat er mij, zoals mijn leven is het pas. Dus iets wat er mij zal weer. Oké, stay single forever. Huh? Stay single forever. Single. Zo ja. Of doe maar blowjob. What's up? Huh? Oh, Juren. Je hebt gecallt. Je hebt gecallt. Ja, maar ik had die nou. Oh, Ah? je zit er liggen bij jullie, oh. Wat gaat dat? Net nog. Ja, maar dat was begonnen gelukkig zeker. Ik weet niet dat ik jou ook al heb. Je was probably high. Nou, hoe is het? Ik is bezig. Wat wil je zeggen? Wat zit jij? Ik wil maar spelen. Oké, zo jij komt naar zo. Nee, sorry. Wat dan? Waarom moet je gecallt hebben? Waarom moet je cartoon met mij? Ik ging nog een peli, waar is het dan?
Cuman gina horror man horror comedy. Asik ka mabilis ya. Huwag ka magkupit. Nee, ikas nee, gina horror man horror comedy. Mana di mana aku? Man lach mi bro. Cuman lach. Mana di mana aku? Para di mana aku? Nee, il dai che mari scena mi bro. Kijk bis taitus. Ya, so. Oke. Siap. So. Okay guys, that's it. Pranks, some pranks te werken. Net zeggen 3 pranks. 1, 2 te werken. En zo crazy niet. Dat is plenty. Dat is ook met die crazy pranks is maar. Ja. So ja, dat is een koffie man. Koffie vergeet. Maak je koffie. Dan is het dit. Dat is net een chill vlog geweest. Quick vlog. Het is net een video om te zeggen. Dus spek met die video's. And more organized planned videos. It's about to drop in the coming days. Like, subscribe, comment. We're gonna be back with other videos this weekend, still tomorrow. We're gonna be back with banger videos. So yeah, don't get disappointed by this video because this is just a let's look at it as a pre-video for the big videos. Peace out guys.